de lengte bereikt van de cardigan, dus de lengte van de nek tot aan de broekriem. Vind ik mooi, mooie lengte. We gaan nu beginnen, dit is mijn rechte voorkant van de vest. En we gaan nu van de bodem, van onderaan, langs de rand af met vaste omhoog. Tot we bij de eerste hoek zijn, rechtsbovenaan, dan gaan we langs de nek, terug langs de andere voorzijde. Aan het einde van de rit van de laatste toer heb ik alvast één losse gemaakt. En dan zie je dat hier, dus je eindigt in een toer met waaiertjes. Je ziet hier één kleine ruimte. Nou, daar maak je gelijk de eerste vaste in. Dus we gaan alleen maar vaste haken. Hier. Nu hebben we dit stokje aan de zijkant. Je kan ervoor kiezen om gewoon om het stokje heen te haken. Maar wat ik meestal doe is even een mooie plek vinden en dan precies onder twee lussen door mijn naald te steken en daar een vaste in te maken. We gaan naar de volgende plek. Hier heb je weer een mooi gaatje en daar maak je weer een vaste in. Je zorgt er eigenlijk voor dat elk stokje wat je tegenkomt, hier is ook een stokje, dat je daar één vaste in maakt. En dan zoek je dat gaatje hierop en daar maak je ook één vaste in. En zo ga je eigenlijk de hele toer langs. Neem daar de tijd voor, haast er niet in. Doe het rustig aan. Als je ze mooi netjes gaat verdelen, zul je zien dat uiteindelijk je werk er heel mooi uit komt te zien. Dus neem hier echt de tijd voor. Zorg ervoor dat je onder twee lussen doorgaat. Zo. En hier heb ik weer het gaatje. Ook twee lussen onderdoor. Maak ook weer een vaste in. En zo ga je eigenlijk door. Hier heb ik ook weer twee lussen. Ga ik ook weer onderdoor. En hier heb ik het volgende gaatje. En daar steek ik weer mijn naald in. Zo ga je dus de toer langs. Dus onder twee lussen door. Dus je steekt eigenlijk midden in het stokje ergens in waar je mooi in komt. Probeer het netjes te verdelen. Eén vaste in het stokje. En één vaste in het gaatje. En dan zit je op een meervoud van twee vaste per toer dat je tegenkomt. Nou, ik ga de toer even afhaken tot we bij de eerste hoek zijn. Dus bij de kraag. En dan gaan we daar samen de kraag maken. Tenminste, de hoek om voor de nek. En dan laat ik jullie zien hoe dat moet. Zo. Ik ben de toer langs gehaakt met vaste en ik laat je nu zien hoe we de hoeken gaan doen. Ik laat jullie één keer zien, dit geldt voor alle hoeken. Ik heb hier mijn laatste vaste gemaakt in de hoek. Wat je nu doet is nog één losse maken. En in diezelfde steek maak je nog een vaste. Nu zijn we het hoekje om. En dan ga je verder langs de toer die we hier hebben. Je kan ervoor kiezen om hier twee vaste omheen te haken, wat ik nu dus ook ga doen. Of je kan ervoor kiezen om in de losse ieders één vaste te maken. Ik maak nu gewoon in de losse ruimte twee vaste. Dan kom je hier aan in de V-steek. In die V-steek maak je of hier onderdoor eentje of je gaat er tussendoor. Ik ga er tussendoor. Waarom? Omdat de V-steek, als ik die lus hierin zou doen, zit ik maar onder één draadje. Ik hou ervan dat het goed stevig is, dus ik steek hem gewoon onder de lus door. Zo. Dus tussen de twee stokjes in. Dan kom ik bij de volgende ketting aan, dan maak ik weer twee vaste in. 1 en nummer 2. Nu hebben we de stokjes. En dan is het nu te bepalen aan jou hoe jij het wil gaan maken. Of je steekt je naald onder die losse door, of je gaat precies tussen de twee voetjes van het stokje in. Dat is wat ik ga doen. Zo. Dat is nummer 1. Dan ga ik naar het volgende stokje precies tussen de twee voetjes in. Steek ik dwars door naar achter en haal ik de lus op en maak mijn vaste. En hier is het volgende stokje ook precies tussen de twee draadjes door. En maak ik mijn vaste. En dan weer twee vaste in de ketting, rond de ketting heen of in de losse. Moet je zelf even bepalen wat je wil. Ik vind dit gewoon net even wat strakker worden.
En weer in de V-steek. Ik doe hem erin. Je mag er ook voor kiezen om onder die ene draad door te gaan. Ik doe hem gewoon tussen de twee stokjes in van de V-steek. De volgende losse ruimte maak ik weer twee vast omheen. En dan zijn we aangekomen bij de drie stokjes. Ga ik precies tussen die twee voetjes van het stokje in. En daar maak ik één vaste. Hier op het volgende stokje, precies tussenin, maak ik de volgende vaste. En hier hebben we het derde stokje, ook precies tussenin, maak ik de laatste vaste. En zo ga je door. In de volgende hoek maak ik weer een vaste in de laatste steek en dan weer een losse en een vaste erbij. En dan ga je aan de andere kant verder van de toer. Let wel, hier heb je natuurlijk de dubbele V-steek. Je kan ervoor kiezen om beide kanten eentje in het midden of precies in het middelste stokje. Ik ga dus in het middelste stokje dwars door de twee voetjes heen van het stokje. En daar maak ik mijn vaste in. Het is in één steek, dus er hoeft ook maar één vaste te komen. En dan ben ik weer bij de volgende ketting aangekomen. Daar maak ik weer twee vaste in. Twee. Dan zie je dat het mooi recht blijft. Ik heb de vaste gemaakt. Ik heb in de derde losse vanaf de bodem, dus vanaf het begin van de steek, heb ik een vaste losse vaste gemaakt. En nu gaan we langs deze rand haken. Wat we gaan doen. We gaan niet in elke steek haken. We gaan eigenlijk op alle stokjes een vaste haken. Dus de losse ruimtes, dus de losse die je voor en na een motiefje hebt, die sla je over. Dus, hier hebben we een losse. Die slaan we over en dan gaan we beginnen met 7 vaste. Dus de losse slaan we over en dan gaan we bovenop de 7 stokjes een vaste maken. Let daarbij op dat jouw werklus altijd aan de rechterkant zit van de goede werkkant. Dus als je een goede kant voor je hebt, zit de werklus aan de rechterkant van je stokje en niet aan de linkerkant. Dus we gaan nu 7 stokjes haken in de 7 vasthaken bovenop de stokjes. Dat is 1, 2, 3, 4. 5, 6 en nummer 7. Nu zijn we aangekomen bij de losse voor het stokje die hier in het midden heb geplaatst. Die losse slaan we over en bovenop het stokje maak je een vaste. De volgende losse sla je weer over en dan ga je bovenop de 7 stokjes weer een vaste maken. Dus 7 vaste in een rij. 2 is nummer 3, nummer 4. 4, 5, 6 en nummer 7. Nu sla je weer de losse over en dan ga je weer bovenop het stokje een vaste maken. Dan sla je de losse weer over en bovenop de 7 stokjes maak je weer een vaste. Nou, dit blijf je herhalen totdat je weer aan het begin bent van je toer, daar waar je gestart bent. Ik heb alle vaste gemaakt bovenop elk stokje dat ik tegengekomen ben. En ik ben aan de hoek aangekomen. Die losse sla je over. En dan gaan we beginnen met de toer af te maken en de toer te sluiten. En beginnen met de volgende toer. Wat je doet, dat de eerste vaste waarmee je de toer bent begonnen, op die plaats maak je nog een vaste in. Dus bij dezelfde steek erin. Zo. Vaste. Dan maak je één losse. En dan sluit je in die vaste waarmee je begonnen bent met een halve vaste. Zo. Nu start je met één losse ophaken. En in die steek hier ga je beginnen met de tweede toer vaste. Dus je gaat nu dit herhalen. In de hoek daar waar je de vaste losse vaste hebt gemaakt, maak je in de losse ruimte weer een vaste, een losse en een vaste. En dan ga je weer alle steken langs. Dus elke hoek daar waar je de losse hebt gemaakt in de voorgaande toer, maak je een losse, een vaste en losse in. Een vaste, een losse en een vaste in. En alle andere steken haak je gewoon een vaste in. Dit blijf je herhalen. Als jij elders een knoop in wil hebben, let dan op dat je een vrouwenkant hebt. Je maakt een knoop aan de linkerkant en het gaatje aan de rechterkant. Dit is de rechterkant. Nou,
Dit is de bovenkant. Dan trek je het werk even aan om te kijken waar wil ik mijn knoop hebben. Ik adviseer dan boven 2 knoopjes te maken. Meer is eigenlijk niet nodig. 2 of 3 knoopjes in een rij. Op de plek daar waar jij een knoop wil hebben, ga je eerst je knoop opmeten. Stel, de knoop is 3 centimeter doorsnede. Een vrij grove houten knoop, bijvoorbeeld. Kan heel mooi staan met deze garen. Ik zou je daar ook eigenlijk weer aan willen adviseren. Of een oude, antieke, zilverkleurige knoop. Het kan ook heel mooi op deze vest. Komt er heel mooi bij. Past daar heel mooi bij. Als je wat stoerder uiterlijk wil hebben, zou ik je willen adviseren om een mooie grote houten knoop te nemen. Die meet je op. En ongeveer de helft van de knoop is de breedte van je knoopsgat. Stel dit is de bovenkant. En mijn knoop is, laten we zeggen, 2 centimeter doorsnee. Dan moet ik een knoopsgat creëren van 1 centimeter. Dan pak je je meetlint en dan kijk je, goh, hoeveel steken is nou 1 centimeter? In mijn geval zijn 2 vaste 1 centimeter. Wat ik dan doe is op de plek daar waar ik de knoop wil hebben, maak ik 2 losse. Dus sla ik die 2 vaste over en in de derde vaste ga ik door met vaste maken. Dit ga je doen tot je weer terug bent in het begin. Nou, als je dan weer terug bent in het begin, heb je gesloten en dan ga je weer terug verder haken. En dan kom je bij de ketting aan. Dus die 2 lossen die je opgehaakt hebt, hier zit die. Daar. Wat je dan doet is de steek ervoor maak je nog je vaste bovenop de vaste en in de ketting maak je 2 losse om, 2 vaste omheen. En dan ga je de toer weer door en heb jij een mooie knoopsgat voor je knoop gecreëerd. Meer werk is er niet aan. Andere kant stik je de knopen erop en je kan hem aantrekken. Dat is de manier om een knoopsgat te creëren. Ik ga de paar toeren afhaken van de vaste. Ik heb gezegd 5 toeren. Ik ga mijn 5 toeren haken. Dus na deze toer heb ik nog 3 toeren te gaan. En dan gaan we beginnen met de mouwen creëren. Ik heb al 1 mouw opgehaakt om te kijken hoe die valt en hoe die lekker zit. En hij is prima voor mij. Dus ik ga jullie laten zien hoe je een mouw aanzet. Plus hoe je met dit patroon in de mouw kan minderen in de oksel. Nooit aan de buitenkant, dus in de oksel minderen, dus aan de onderkant van de arm. Zodat het patroon netjes door blijft lopen, maar je geen plof-effect gaat krijgen in je patroon en toch een mooi geheel krijgt. Ik heb al 1 mouw afgemaakt, ik heb hem netjes afgewerkt met 5 toeren vaste. Ik ga jullie laten zien hoe je in de oksel aanzet en hoe we mooi in de ronde gaan haken. De voorkant heb ik ook voorzien van 5 toeren vaste. En hier zijn de hoeken onderin. Gewoon mooi netjes rondlopend. Dus zolang je daar een vaste, een losse en een vaste blijft haken, krijg je zulke mooie hoekjes. Als jij knoopjes wil, kun je hier de knoopsgaatjes maken en de knoopjes aanhechten. We gaan beginnen hier de tweede mouw te creëren. En ik ga jullie stap voor stap uitleggen hoe we dat gaan doen. Ik heb de onderkant van de mouw erbij genomen. Hier gaan wij starten. Ik zal even de andere mouw laten zien voor jullie, voor de duidelijkheid. Even kijken, waar is die? Hier is de mouw. Kijk, we starten hier met een V-steek tussen de 2 stokjes in. Zo gaan we beginnen. Dus, we gaan allereerst een lus maken op de naald. Zo. De lus. Dan zoeken wij de derde stok op en tussen de derde en de vierde lus in, tussen de derde en de vierde stok in, hecht je draad aan. Hier. Dat doe je door een halve vaste te maken. Trek je goed aan, dan zit die vast. Dan haak je nog eens 3 lossen. Dat staat voor het eerste stokje van de V-steek, plus je lossen om je V-steek te maken. 3 lossen. Dan ga je naast het vierde stokje, dus de vierde en de vijfde in, je volgende stokje maken. Nu heb je de V-steek gecreëerd. Dus 3 lossen plus 3 lossen, dus 6 lossen en een stokje daarnaast. Nu gaan we gelijk door naar het waaiertje dat aan de armsgat zit, dus aan de mouw.
Dan ga je door met je patroon. Je zoekt de eerste, tweede, de derde steek op. De derde en vierde en de vijfde maak je ieders één stokje. Sorry. Vergeet me lossen. Aha, dan ga ik de mist in. Dus één lossen. Na het volgende waaiertje van vijf ga je de derde stok opzoeken. En boven de derde, vierde en vijfde maak je ieders één stokje. Dus je gaat nu dus eigenlijk gewoon het patroon herhalen zoals je de rest van het vest ook gedaan hebt. Alleen je start anders. Dan hebben we drie stokjes, één losse. Dan ga je naar het losse stokje en daar maak je weer het V-steekje bovenop. Stokje, drie losse en een stokje. Nu weer één losse. En ga je door naar de derde steek van de vijf. Van de 7, sorry. En dan maak je weer 3 stokjes op een rij. Dus derde, vierde en vijfde maak je ieders 1 stokje. Nou, zo haak je rond tot je bij deze waaier bent. En dan gaan we de toer samen sluiten. Ik heb de toer rondgehaakt. Laatste 3 stokjes in de waaier van 7. Derde, vierde en vijfde steek maak je een stokje. Ik heb mijn losse ook gehaakt. En nu zoek je de derde lus op vanaf de onderkant. Dus 1, 2, 3. In die derde lus sluit je de ketting met een halve vaste. Dus de toer met een halve vaste, sorry. Zo. Maar nu, we moeten in het midden beginnen. Dus we gaan eerst een halve vaste in de ketting maken van 3. Plus nog een halve vaste erboven en een halve vaste erin. Nu start je met 3 lossen. En ga je beginnen met 3 stokjes. Van de 7. 3 en helft plus 1 is 4. Nu ga je de toer weer rondhaken en dan gaan we samen de toer weer sluiten. Dus nu gewoon weer een losse haken. In de middelste van de 3 weer een stokje. Een losse. En in de V-steek 7 stokjes. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 1 losse en in de 3, dus in de middelste 1 stokje en weer losse enzovoort. Waarom start ik hier met 4 stokjes? Je moet in de armschat altijd in het midden blijven. Dus als je nu met 4 stokjes einde begint, zal je nog 3 stokjes aan het einde bij moeten maken en sluiten in de derde lus van onder. Dan zit je precies weer in het midden van de 3 stokjes. Dan kan je 1 stokje haken, dus 3 losse haken plus een stokje ernaast. Als je dan rondgaat, zou je nog eentje erbij moeten plaatsen. En dan heb je weer 3 in de rij. Maar je sluit hem weer in de middelste. En dan kan je weer doorgaan met 1 stokje. Dus 3 losse plus 1 extra losse. En zo ga je eigenlijk door. Dus je moet altijd zorgen dat je het midden blijft eindigen. We gaan de eerste paar toeren samen doen. En dan laat ik jullie ook nog zien hoe je kunt minderen, mocht je het mouwen toch nog iets wat te wijd zijn. Ik ben de toer rondgehaakt. Ik heb mijn laatste stokje in de middelste van de 3 gemaakt, plus mijn losse. Zoals ik net zei, we hebben hier 4 stokjes gemaakt, dus we moeten daar nog 3 stokjes bij maken om de 7 te creëren. 1, 2 en nummer 3. En nu zoek je van de 3 lossen waar je mee begonnen bent, de derde lus op. 1, 2, 3. Hier is mijn derde lus. Dan ga je onder 2 draden door, dus onder 2 lusjes door en sluit je met een halve vaste. Nu ben je precies in het midden van de 7 stokjes. Nu komt het toer van de 3 stokjes. Dus we beginnen met 2 stokjes. Dat wil zeggen 3 lossen. En het eerste steek daarnaast maak je je tweede stokje. Maak je weer een losse en ga je de toer weer herhalen. En dan gaan wij samen de toer weer sluiten. Ik heb de laatste V-steek gemaakt en we gaan hier nog een derde stok bij plaatsen, oftewel de eerste stok van de 3. Je zoekt dus de derde lus op, dus de derde steek, daar maak jij je stokje in. En nu sluiten we in de derde lus van die 3 wat je opgehaakt hebt, met een halve vaste. En nu zijn we weer precies in het midden van het motief. Nu maak je 3 lossen voor het stokje. Plus die ene losse die je altijd maakt om van de ene motief naar het andere motief te springen. En dan ga je weer door naar het volgende motiefje. Dus de 7 stokjes in de V-steek. 2,
is nummer 3, nummer 4, nummer 5, 6 en nummer 7 een losse en hier weer een stokje in de middelste van de 3. En nu blijf je precies herhalen wat je hier ook gedaan hebt. Dus nu heb je dus 3 lossen en een stokje. Maak je straks als je de toer gaat sluiten in de derde losse sluit je met een halve vaste hier. En dan maak je weer die 6 lossen plus het stokje erbij. In dezelfde steek. Dus daar waar je gesloten hebt. Ik ga die toer zo nog even sluiten deze en dan laat ik het begin nog één keer zien en dan is het herhalen. Ik heb de laatste 7 stokjes plus de losse gemaakt in de V-steek. Ik ben nu aangekomen bij de 4 lossen. Ik zoek mijn derde lus op en in die derde lus sluit ik met een halve vaste de toer af. Zoals daarnet gezegd, we moeten hier de V-steek hier gaan we hier bovenop creëren. Dus wat doen we? We haken eerst 3 lossen voor het stokje plus 3 lossen. Zoals je normaal bij een V-steek doet, plus een stokje in diezelfde steek erbij. Dus in de plek waar jij de toer hebt gesloten. En zo heb je de V-steek gecreëerd. En zo ga je door. Volgende toer, 3 lossen plus 3 stokjes is 4 stokjes. Sluiten met 2 stokjes en een halve vaste in de derde lus. Dat is deze toer hier. Dus de 7 stokjes. En dan sluit je een halve vaste in de derde lus. 3 losse haken plus een stokje ernaast. Toer rondhaken tot je weer in het begin bent. Haak je 1 stokje erbij. Sluit met een halve vaste in de derde lus van de onderkant af. 4 lossen en motief herhalen. En sluit in de derde losse. En weer het V-steekje maken. En zo ga je de toer opbouwen. De lengte moet zijn tot ongeveer net voorbij de elleboog. Hier, net hier, voorbij de knik. Hier zit mijn knikpunt. Dan moet hij ongeveer tot daar komen. Want er komt nog een klein stukje aan voor het afwerkrandje aan te maken. Ik zal hem even laten zien. Hier is het afwerkrandje. Je moet eindigen met de toer met waaiertjes. Dus de toer met de 7 stokjes en een losse stok ernaast. In die toer moet je eindigen en dan gaan we de vaste eraan maken. Indien jouw mouwen toch iets wat te wijd zijn, dan is daar een oplossing voor om te gaan minderen. Hoe doe je dat? Je haakt de eerste 3-4 toeren op zoals ik in de eerste film heb gezegd. Dus het eerste deel van de film heb gezegd. Dus je haakt hier de V-steek, de waaiertjes, 3 stokjes, een stokje. Alleen dan zou je weer een V-steek moeten maken bovenop het stokje. Dat ga je dus niet doen. Je haakt dan gewoon weer 3 lossen plus 1 extra lossen, dus 4 lossen. Ga je de toer herhalen. 3 stokjes bovenop het waaiertje, 1 losse, sluit met een halve vaste. Dan weer 4 lossen. Nog een keer de toer herhalen met de waaiertjes. Dan kom je terug met de toer met V-steken. En dan ga je pas een V-steek maken. Dus je doet eigenlijk vanaf de V-steek, de waaiertjes, de 3 stokjes, een stokje. Dan een stokje en daarna nog 1 toer met stokje. En dan ga je pas weer verder met de V-steek. Dit kan je nagelang blijven herhalen. Dus hoe langer jij door blijft gaan met alleen één enkel stokje maken, dus die 4 lossen in plaats van een V-steek, blijf je minderen. Je ziet hier deze 2 motieven al helemaal naar elkaar toe komen. Normaal zal deze hier zitten. En die zit hier niet. Dus die V-steek die schuif je op. Dat wil zeggen dat je uiteindelijk eentje mindert. Dus één zo'n compleet motief minder je uiteindelijk. Door 1 stokje hier te plaatsen en geen V-steek te plaatsen hier. Deze plek hier. Dat is een hele simpele manier en een hele nette manier. Want je krijgt geen hoeken of rare bobbels in je werk. Dus in plaats van een V-steek maak je 4 lossen. De toer daarna ook 4 lossen. En daarna ga je pas weer verder met je V-steek. Zorg ervoor dat je niet te veel mindert. Want je elleboog moet er ook nog in passen. Je moet wel nog de arm kunnen buigen. Zie, ik ben compleet doorgegaan tot aan het einde. Hier zijn de waaiertjes, stokje en daar ben ik geëindigd. Dit komt precies voorbij mijn elleboog, deze toer. En dan gaan we zo beginnen met de toer vast te haken.
1, 2, 3. 4 staat voor een stokje in de losse. Dan zoek ik mijn derde steek op en dan ga ik beginnen met 3 stokjes te haken. 1, 2, 3. En dan ga ik door naar de volgende en daar ga ik mijn V-steek maken. Lossen, derde steek, vierde stok, steek een stokje en in de vijfde steek een stokje. Lossen en de V-steek. Nu, één losse gaat, zoek je de derde lus op van het begin en dan sluit je een halve vaste. Nu haak je 4 lossen, 3 lossen voor het stokje en 1 losse erbij. Nu sla je dit motief over en ga je naar het volgende motief en daar maak je gelijk 7 stokjes in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, en lossen en door met je motief. Let op, dat laatste stokje voor die 4 lossen wat je gehaakt hebt, sla je over. Dus je maakt hier 7 stokjes in en sluit je direct in de derde lus. En dan heb je een motief compleet geminderd. Ik heb de laatste 7 stokjes in de V-steek gemaakt plus mijn lossen. Zoals ik in het begin heb gedaan, is dat ik die stok in de middelste heb overgeslagen. Dat ga ik nu ook doen. Dus die laatste stok die je hier eigenlijk zal plaatsen, die slaan we over. We gaan direct naar die 4 lossen die we in het begin opgehaakt hebben. We gaan in de derde losse sluiten met een halve vaste. En nu ben je op het punt aangekomen dat je compleet 1 waaiermotief geminderd hebt. Afwerkrandje. Als het goed is ben je geëindigd in het waaiermotiefje, dus in de middelste van de 7 stokjes. Haak je 1 losse en in diezelfde steek daar waar je de toer gesloten hebt maak je een vaste. Plus in de resterende 3 stokjes van dit motief maak je ieders 1 vaste. Nu hebben we hier een losse, een stokje en een losse. Die losse slaan we over en alleen in het stokje maak je een vaste. De losse na het stokje sla je ook over en nu maak je 7 vaste. Dus elke stok maak je 1 vaste bovenop. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en nummer 7. Nu zijn we aangekomen bij de losse en stok en de losse. De losse sla je over, bovenop het stokje een vaste. Volgende losse sla je over en weer boven de 7 stokjes, ieders 1 vaste. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en nummer 7. Zo ga je de toer rond en dan gaan we de toer samen sluiten. Ik ben bijna de toer rond, hier zijn mijn 4 vast. Ik ga nu dus nog 3 vaste erbij haken, dus elke stok 1. Dus nummer 1, nummer 2 en nummer 3. Nu zal ik jullie een trucje laten zien hoe je een mooie lijn erin krijgt, waardoor het niet opvalt dat je hier gesloten hebt. In die eerste steek sluit je met een halve vaste. Nou, dat is jullie wel bekend. Dan haak je 1 losse. De meeste steken dan gelijk hun naald op dezelfde plek waar ze gesloten hebben in. Dat doe ik dus niet. Ik ga in de steek daarnaast starten. Dus in die steek daarnaast start ik met een vaste. Je hebt hier al een losse opgehaakt. Dus niet in de losse ruimte waar je gesloten hebt, maar in de steek daarnaast ga ik beginnen met mijn vaste toer. Dus 1, 2, 3, 4, enzovoort, enzovoort. Als ik nu dus terugkom, sluit ik hem in die losse die ik opgehaakt heb. Die zit hier. Daar sluit ik de toer in.
En dan ga ik verder met de volgende tour weer een losse. En dan kan je gelijk doorgaan. Zal je laten zien hoe dat er dan uit komt te zien. Als je het überhaupt kunt zien. Hier loopt hij. Als je heel goed kijkt, kan je hem nog een beetje zien. Hier ben ik begonnen. Daar ben ik geëindigd. Dus je ziet er uiteindelijk eigenlijk niets meer van. Dus mijn voorkeur, een losse haken en een steek ernaast verder gaan met je vaste. En niet in dezelfde plek daar waar je de toer gesloten hebt. Ik ben dus in de toer geëindigd met waaiertjes en ik ben geëindigd precies bovenop het stokje. Dus daar ben ik begonnen. Niet dat jullie denken van, hey, maar ik ben net hier begonnen. Klopt, ik ben doorgehaakt en dit was mijn toer precies met het stokje in de oksel. Dus dat kwam mooi uit. Dus sluiten, een losse haken in de steek daarnaast, ga je beginnen met de volgende toer. Losse haken en in de steek daarnaast door met de volgende toer. Zo krijg je een mooie naad en daar zie je eigenlijk niks meer van. Ik ga straks de draadjes wegwerken, mijn mouwen afmaken. Ik wens jullie heel veel plezier met deze Selby cardigan. En we zien natuurlijk heel graag jullie creaties tegemoet. Velen van jullie hebben al gezien dat mijn Facebooknaam gewijzigd is. Ik heet tegenwoordig JustDiDi.design. Ik heb daar bewust voor gekozen. Dus de JustDiDi.design callpage is open. De link staat hier in de informatiebox als je op het pijltje klikt naar onder. Het patroon staat daar ook bij, de link naar de Durable site. Daar waar je het patroon kan downloaden. En de garen kunt bestellen. Ik heb dus Durable Onovertroffen nummer 8 gebruikt. Nummer 8 op haaknaaldmaat 3 mm. Ik ben zeer benieuwd naar jullie creaties. En graag tot de volgende keer.